Dit is de foodtruck van het Indonesische restaurant Tanjong Priok uit Arem. Zo'n dit weekend riet de foodtruck net meer. Want gemeenten vinden dat de eigenaars van zijn truck een vergunning voor een vers plak aanvregen moeten. Mooi. Mooi. Hij is de plak. Ja, hij staat weer. Zolang het wordt. Hoezo? Nou, de regelingen die binnen zakrap. Eigenlijk verwacht ik elk moment een telefoontje van dat wij weer signaleerd binnen. De regeljouwing is hierin zit te kwart van wat wij hier maar willen. Nou, een foodtruck is net met waar te denken. Ja, het is een verlengstuk van het restaurant. Een van de plakken die het probleem binnen met de foodtruck is in Beestersweg. We sjoggen daar uit en dan komt er, nee, Skofke, een jurist op uw zaal. We hebben nu net gehoord dat er hier iets aan de hand is, dus verder weet nog niemand het. De jurist blikt van de gemeente Opsterland te wijzen. Hij wil weten wat er bad. En dat is dus net van het eerst. Een week alleen vregen een ambtenaar van de gemeente hetzelfde. Ja, u bent weer gesignaleerd. U bent gesignaleerd in Beestersweg en in Gorredijk. Wat wil je zacht dan? Nou, ik heb vorige week dacht ik dat hij een droom op me hier. En ik heb tegen mijn vrouw zei, als het me kwijt bent, mag die ambtenaar even bellen. Dus het hypocriete is dat het direct weer mooi waar. En dan steen ik dus op precies dezelfde plakken, in dezelfde dorpen, waar het nou onmogelijk is. En dat vind ik hypocriet.